Wat een prachtige dag, joh. Schitterend. Je kon het stroom van de watersporters weer een zuchtje wien. En via de warmte, de simmerwarmte, de echte simmerwarmte. En wat hebben we daar wel lang op wachten moeten. Maar het is maar één dag. En morgen, dan hebben we het nog wel aardig. Maar laat ik het dus op een richtje zetten. Joen is het nog lang warm. Zo'n 23, 24 graden om een uur op wacht heen. En via is net al te volle wind, staat gewoon meer bewolking. Vannacht wordt het net koeler als dan 18 graden, dus een warme nacht. En dan hebben we het over de kans op enkele stevige reën of tongerbuien, kans op windstichten, kans op hagel, kans op flink wat wetter. En die buien zetten manier staren gewoon naar Duitsland daar voort. En dat betekent voor het warme dag, eerst nog een buiig karakter, eerst nog bewolking, let op het dag. Nou, in de middag, de zinnen er nog even bij. En de temperatuur morgen 20 tot 23 graden. En de wind, nou, die zal matig en vrij krachtig weer uit het zuidwesten waai. Let er in de middag of in de joentijd op een paar buien of buikers. En dan het vooruitzicht. Manje, een paar buikers, temperaturen van 19 graden en een stevige wind, krachtig rond hut. Maar zorgen we dan naar Tieze, dan hebben we Tieze een dag mooi flink wat reën, een protte wetter, stormig waar, compleet jest. En waar zie ik alweer een protte wetter? Nee, het wordt een wierte boel takken mikken. En we met de manje, maar wij even in het waarsjen.